Leuk dat je kijkt naar de KVK Ondernemersquiz. De ondernemersquiz voor en door ondernemend Nederland. Iedere week ontvangen we 2 nieuwe gasten uit 2 verschillende branches die samenwerken. Lukt het hen om binnen de tijd alle vragen en het eindwoord te raden? Ga lekker voor zitten en speel met ons mee. Dit is de KVK Ondernemersquiz. Vandaag hebben we weer 2 totaal verschillende ondernemers te gast. David Mol van het streetwearmerk Schaap en Wolf en Menno Leeuwenink van het bedrijf Q-Seals. Menno, hoe is het? Goed, dankjewel. Ja? Gaat het goed? Zeker. Ook met het bedrijf? Gaat ook lekker, ondanks alle situaties van de afgelopen jaren. Dus, mag De niet jaren, hè? Er is een hoop gebeurd. Zeker weten. Ja. Kun je mij in Jip en Janneke taal uitleggen wat jouw bedrijf precies is? Mijn bedrijf maakt en repareert afdichtingen van pompen en doet dat met name voor de industrie. Dus van voedingsmiddelenbedrijven tot farmaceutische bedrijven en zelfs voor de marine-industrie. Heel wijd en ook internationaal, denk ik. Ja, en erg niche-markt eigenlijk. Ja. Ja, ook een niche-markt. David, jouw bedrijf, een super originele naam. Hoe ben je daarop gekomen? Nou, het is vrij kinderlijk. Mijn oma had vroeger een kat die heette Koepoes. Helaas overleden, maar dat kwam eigenlijk samen met Matthijs van S doe ik dit. Dat is mijn compagnon. En eigenlijk vond ik dat zo'n vette naam dat we dierennamen gingen combineren. En uiteindelijk kwamen we bij Schaapwolf. En je hebt natuurlijk schaaps in wolfkleding. Ja. Dat vonden we eigenlijk wel toepasselijk en zodoende hebben we die naam gekozen. Dus, Want hoe lang bestaat Schaapwolf al? Maart 2020, ja, coronaperiode echt. En, toen door middel van influencer marketing wat groter geworden en nu een eigen winkel. Zo, een eigen winkel ook helemaal gehad. Ja, zeker. Ja. Wat goed. Cool. Ja. En Q-Seals, zou je volgend nog jaar meer... hebben we 10 jaar jubileum, dus dan moeten we een feestje vieren. Tof. Oké, we gaan zo meteen het spel spelen. We beginnen zo meteen met de eerste ronde. Zijn jullie er klaar voor? Ja, Denk het wel, David. Ja, zeker. Ja. Ja? Ja. Voelen jullie al een beetje samenwerking? Nou, we hebben net even gebond. We kenden elkaar nog niet hiervoor, maar ik denk dat er een broederschap is ontstaan. Ik denk het ook. Zeker, Nu al. ja. We spelen 3 rondes. Per ronde krijgen jullie 60 seconden de tijd om antwoord te geven. Per goed antwoord verdienen een letter. En het gaat erom dat jullie zoveel mogelijk letters verzamelen om het eindwoord te kunnen oplossen. Hoe sneller je antwoordt, hoe meer tijd je overhoudt om het woord te raden. Zijn jullie er klaar voor? 100%. Sowieso. We gaan beginnen met de eerste ronde en de categorie voor deze ronde is een bedrijf starten. Deze ronde is simpel. Het zijn ja- en nee-vragen. Dus ik heb een stelling voor jullie en ik hoef van jullie alleen maar ja of nee te horen. Jullie mogen overleggen en dan komen jullie er niet uit. Dan is er natuurlijk een hulplijn. Ja. Astrid van KVK, die zit voor jullie klaar. Maar je mag er maar 1 keer om hulp vragen. Oké. We gaan beginnen met de eerste vraag. Ik wil een eenmanszaak inschrijven met de naam Jansen, De Vries en Partners. Mag dat? Ik denk van niet, want je moet eerst checken of die naam al bestaat, ja of nee. Ja, we mogen op de knop rammen, want de tijd... Ja. Rammen hoor. Oh, Nee. Nee, Het nee, antwoord- is nee. Nee, zeker. Nee, want je moet eerst checken of de naam bestaat. Ja. Nou, het antwoord nee is inderdaad goed. Ja, dat Jullie is, hebben een letter verdiend. Maar wat jij zegt is niet helemaal de beredenatie. Oké. Het idee is meer dat je geen misleidende naam mag opgeven. En ja, een eenmanszaak is een eenmanszaak. En niet met Partners en De Vries en met Jansen. Jullie hebben een letter verdiend. Cool man, dat is de eerste letter. Dat is top. Zit er goed in, toch? Zeker weten. Sowieso. Nou, kijken of jullie er goed in blijven zitten. We gaan naar vraag 2. Ik start mijn bedrijf en ben dus ook verplicht om een zakelijke rekening te openen. Officieel wel. Bam. Ja. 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 zeggen ze. Ja, jullie zeker. zeggen ja. Ja, niet Dus je iedereen bent doet het. verplicht om een zakelijke rekening te openen als je je bedrijf start. Oh, Jullie hebben ja, gezegd. Ja. Ja, De tijd is eenmanszaak. Sorry, ja, Gestopt? ik was al heel enthousiast, maar ik zat even Ja. te bedenken, eenmanszaken. Misschien moeten we, ik zit met de tijd in mijn hoofd. Ik merk wat twijfel, maar ik hoor het zo. Ik zal jullie het antwoord geven. Ja. Ja. Antwoord is fout. Je bent niet verplicht een zakelijke rekening te openen. Sorry. Wat gebeurde er nou net in je hoofd waardoor je dacht... Ja, het is gewoon een totale blackout. Het is gewoon, Blackout? Oh, nee. Weet je staat hier voor de Champions League van ondernemersquizzen en dan gaat het wel eens mis, hè? We zijn een team, jongen. We pakken hem gewoon samen op. Ja, sowieso. joh. Het Iets wordt te wel enthousiast. geadviseerd om een zakelijke rekening te openen. Want het is natuurlijk heel fijn dat je privé en je zakelijke inkomsten gescheiden kan houden. En Klopt. uitgaven. Maar niet verplicht. Nee, geen We hebben probleem. nu alleen maar goede antwoorden. Alleen maar goede antwoorden, maar voor deze vraag geen letter. Stelling 3 luidt als volgt. Kun je als ondernemer
meerdere eenmanszaken inschrijven? Ja. Jullie mogen Dit overleggen. is een lastige. Ik Ja. kijk rechts van de tijd. Ik denk zelf van niet eigenlijk. Dan moet je op de knop slaan, denk ik. Ik vertrouw jou, Menno. Nee. Oké, nee. Antwoord is nee. Jullie geven nee als antwoord. En dat is inderdaad correct. Nou, 50-50 toch? Ja, Of niet? toch? Ja, Ja, lekker. gaat goed, Ja, die is gaat Jullie goed. hebben inderdaad weer een letter Ja. verdiend. Dat is super. Je kunt slechts 1 eenmanszaak oprichten. Maar je mag wel meerdere handelsnamen, activiteiten en vestigingen hebben. Precies. Jullie hebben deze ronde 2 letters verzameld. 38 seconden nemen jullie mee naar het eindwoord. Dat is echt wel een hele mooie score. Ja, toch? Deze ronde spelen we multiple choice vragen. We gaan heel even kijken wat jullie categorie wordt. En dat is personeel. Ja, we gaan beginnen met vraag 1. Het is dus multiple choice. Jullie mogen overleggen. Jullie hebben nog steeds een hulplijn. Astrid die zit daar nog steeds klaar om jullie vragen te steeds. beantwoorden. Vergeet ook niet te overleggen. Maak er gebruik van, hè? Ja, zeker, zeker, zeker. Ze heeft het best van les. Ja, ze heeft de beste les, Ja, dat is toch. dit inderdaad. Ja. Vraag 1. Vanaf 1 augustus 2022 gelden er nieuwe regels voor arbeidsvoorwaarden. Wat is niet van toepassing? A. Alle oude arbeidscontracten moeten aangepast worden naar de nieuwe regels. B. Eerder gemaakte afspraken met de medewerkers over terugbetalen van studiekosten gelden niet meer. Of C. Eerder gemaakte afspraken met medewerkers over het verbieden van nevenactiviteiten gelden niet meer. Mijn gevoel zegt B. Ja? Ja, Ik denk dat jij hier... Jij hebt Ja, ik natuurlijk denk dat 10 jaar in de business met personeel. Ja, nou ja, arbeidscontracten aanpassen naar nieuwe regels. Ik denk dat ze zeg maar, dat geldt binnen de CAO denk ik apart. B, er is iets met studiekosten gaande nu. Dus, De tijd loopt. oh ja, Ik B. sla maar, B. ga maar voor. B. Ik vergat de tijd eventjes. Dat is oké. Ja. Het is ook zo gezegd. Jullie hebben gedrukt. Jullie zeggen antwoord B. Dat is fout. Het was antwoord A. Alle oude arbeidscontracten moeten aangepast worden naar de nieuwe regels. Dus jullie hebben geen letter verdiend. Ja, je hoeft dus niet je huidige arbeidscontracten aan te passen. Dat is eigenlijk best wel chill ook. Want dat betekent minder gedoe. Geen letter. Korter en beter overleg We misschien. hebben wel tijd. Ja. We hebben wel tijd. Jullie hebben nog nog wel tijd. 38 seconden 38 voor 2 multiple choice vragen. We gaan naar vraag 2. Wat is ons bruto minimumloon per maand? Is dat A, €1550? Is dat B, €1756? Of is dat C, €1952? Astrid. Ik denk dat we voor Astrid gaan, de hulplijn. KVK De KVK hulplijn. Ja. De tijd loopt door. Astrid, heb jij het antwoord voor de jongens? Astrid, verlos ons. Nou, ik zou gaan voor antwoord B. En dat is €1756 bruto per maand voor 21 jaar en ouder. En vanaf 1 januari 2023 wordt het weer verhoogd. Je moet wel drukken nu nog. Ik vraag me af wat jullie gaan invullen. Maar ik heb een flauw vermoeden. B. Ja, ik denk ook B hoor. Wel. Ja, jullie denken B. Ja, ik Mijn denk gevoel dat B, zegt ja. wel dat Astrid weet wat Ik ze denk over dat, heeft. ja, Astrid is wel zeker van de zaak. Wat is ons bruto minimumloon per maand? Jullie luisteren naar Astrid. Antwoord B, €1756. Dat is hartstikke goed. Astrid, bedankt. Bedankt Astrid. Dankjewel. Astrid heeft voor jullie voor een letter gezorgd. Ja, zeker. Dat is hartstikke mooi. Nou, deze vraag hadden jullie goed. Dit was vraag 2. Jullie hebben nu in totaal 3 letters. Dat is nog niet zo heel veel. Nog 20 seconden Nee. voor de laatste vraag. Dus deze moeten jullie ook echt goed antwoorden. Dat is mijn advies. Vraag 3. Mag een Nederlands bedrijf personeel uit het buitenland aannemen? A. Nee, alleen als je een internationale onderneming hebt. B. Ja, ook als Nederlands bedrijf. Of C. Ja, maar alleen voor uitwisseling. De tijd loopt. Je Bij mag, de ik ben er ook al mee bezig geweest. Je Ja? mag personeel aannemen, alleen er zijn wel veel regeltjes voor. Dus We hebben maakt de niet tijd uit. hoor. Rustig aan. B. We Er gaan... is gedrukt en er wordt direct gezegd Menno gaat voor antwoord B. B. Ja, sorry man, ik Nee, dacht jij zegt de tijd, dus ja, ik Ja, denk maar dit go. is helemaal niet, ik zit helemaal niet met Ja. de mensen uit het buitenland. We zijn gewoon lekker kledingwinkel. Jij bent er echt mee bezig, denk ik. Mag een Nederlands bedrijf personeel uit het buitenland aannemen? Jullie zeiden B. Ja,
ook als Nederlands bedrijf. En dat is inderdaad goed. Jullie hebben weer een letter verdiend. Dankjewel. En wat jij zegt is Fijn, inderdaad man. waar. Je krijgt dus wel te maken met heel veel extra regelgeving. En jij vindt dat lastig, Ja, geef je zeker. aan. Dat is voor mij een reden om het niet te doen. Een reden Dat om het niet kost te te veel doen. tijd. Ja. Terwijl het juist een uitkomst kan zijn bij personeelstekort. Dus Exact, ja. dat is wel lastig. Jullie hebben 4 letters verzameld. Dat is hartstikke goed. Jullie hadden nog een paar seconden over. Dat maakt een totaal eindstand van 47 seconden. Wat jullie al meenemen naar het letterwoord. Dan gaan we nu naar de laatste ronde. Ik ben benieuwd. Zijn jullie er klaar voor? Wij zijn er Zeker. sowieso klaar voor. Hartstikke klaar voor. Oké, let's go. Deze ronde is het allerlastig. Dit is de open vragenronde. Jullie hebben een rolverdeling gemaakt. Jij gaat zoeken? Yes. Ja, jullie mogen dus de laptop gebruiken om de antwoorden op te zoeken. Dan mag jij even goed je hersens gebruiken om te kijken of je het antwoord weet te vinden. Want de tijd die is er nog steeds. En hoe langer je zoekt, hoe minder tijd je overhoudt. De categorie van deze ronde is duurzaam ondernemen. Leuk. Leuk? Zeker, Ben benieuwd. uitdaging, maar zeker ook nodig. Vraag 1. Noem een subsidie voor elektrische bedrijfsauto's. Mia. Je moet drukken, denk ik. Ja, de knop geldt nog steeds. Ja, Mia. Milieu-investeringsaftrek. ja. Jullie zeggen een subsidie voor elektrische bedrijfsauto's is MIA. Het antwoord is de SEBA, subsidieregeling emissieloze bedrijfsauto's en de MIA Wow, Hij subsidie. hield het wel Binnen spannend. 4 seconden. Ja, ik dacht, Nee, maar jij had hem ja, in maar één dat keer is- in je hoofd. Dat is de kracht van Menno. Het is gewoon snel denken. dat of betekent- elektrisch rijden. Ja, dat is waar. Nou, de site helemaal niet nodig. Misschien bij de tweede vraag. We gaan door naar vraag 2. Welk energielabel moet jouw bedrijfspand per 2023 hebben? We gaan het opzoeken hoor. En ondertussen praat ik het vol. Menno Ja? is nu aan het zoeken. We vinden niks op het bedrijfspand per 2023. Wat zou je zelf denken? Ja, wij huren, dus in principe heb ik eigenlijk geen idee. Dat doet C. de pandeigenaar. C. Zo, er is gedrukt en geantwoord terwijl er nog van alles verteld wordt. Jullie zeggen Ja, Menno voor hak knopen door. Dat is het gewoon. Ja, Gas erop. ja precies. gas erop. Welk energielabel moet jouw bedrijfspand per 2023 hebben? Jullie zeggen als antwoord energielabel C. Ik vond het wel een mooi verhaal wat je aan het verhouden was. Maar, Ja, Nee, ik dacht toch live. ja, kantoorgebouwen groter dan 100 vierkante meter moeten inderdaad energielabel C hebben. En wat jij zegt is ook waar, want als huurder heb je daar niet zoveel mee te maken. Nee. De verhuurder, die moet daarvoor zorgen. Ja. En als hij zich daar niet aan houdt, dan kan dat echt wel fikse boetes opleveren. de KVK-website was echt een uitkomst in dit geval. We gaan naar de allerlaatste vraag van deze ronde. Vraag 3. Noem 5 duurzame oplossingen om je bedrijfspand naar energielabel C of hoger te krijgen. Oké, gewoon die steekwoorden. 5. Ja, steekwoorden. Dus 5 duurzame oplossingen. Wij zoeken het, we vinden niks. Misschien moet je 5... Je mag ook Ja, zelf hoor. nadenken, hè? Ja, ik denk na, maar ik Je weet het vertel niet. ook op de Volgens mij, KVK isolatie. Ja? Maar dan moeten we eerst drukken. Ik wil, zeg maar, je moet er 5 op. Je moet er als je drukt, dan wil ik er 5 Ja, horen. precies. Dus we hebben nog 90 seconden. Isolatie, zonnepanelen, Zonnepanelen, dus energie. dubbel glas. Mhm. Eigenlijk ook wat je in je huis doet, toch? We hebben nog 11 seconden. 5 duurzame... Ik let op de tijd, hoor. Ga jij nog maar even nadenken. Ik denk van het gas af, zonnepanelen inderdaad. Komt ie aan? Maar houd spannend. Er is gedrukt. Ja, op 1 seconde, hè? Oké, isolatie, dus isoleren. Zonnepanelen, elektrische bedrijfsauto's. Het is je bedrijfspand, wacht. Dubbel glas of triple glas. Dubbel glas, triple glas. We moeten nog 2. Met airco's verwarmen in plaats van met gas. Met airco's verwarmen. Dat is, jullie zeiden al van het gas af, toch? Van het gas af. Ja. Oké, Dat zeiden jullie al. Ik geef jullie nog 5 seconden. Verlichting. Verlichting. Dus Uit. ledverlichting. S'nachts. Uit. Ja. Alle verlichting uit. Dat zijn er LED. 5. Ja. Dat zijn er 5. Is het goed? Er zijn 4 antwoorden goed. En ik had er 5 nodig. Inderdaad, zonnepanelen, isoleren, Ja. 3 dubbel glas, een groen dak. Want? Een groen dak. Een groen dak. Maar dat ziet er toch alleen leuk uit dan? Een groen dak ziet er niet alleen leuk uit, want het neemt natuurlijk ook CO2 op en het neemt het Oh. regenwater op. Je kan het opvangen. Dat En leuk. van het gas af. Dus We ja, waren er jullie wel waren bijna, hè? zo dichtbij, maar helaas geen letter voor groen deze dak. vraag. Ja. Het is zover. We gaan het letterwoord spelen, de eindronde. Jullie hebben 6 letters en 48 seconden. Jullie moeten binnen die tijd het woord raden. Denken jullie dat dat gaat lukken? Ja, Zeker. de.
Dan gaan we Tuurlijk. nu kijken welke letters jullie hebben verzameld. En dan gaat de tijd lopen. Nou ja, ik denk sowieso het eerste KVK. Oh, dit is de lingo-stress. Dit wordt echt een lastige, denk ik. Focus je op de letters. Oké, KVK. En dan... Ik ben hier zo slecht in, jongen. Menno. Ja, ik doe mijn best, David. Maar voor mij, ik denk dat er toch te weinig letters gescoord hebben. Ja, ik denk het wel. Het is niet KVK. Het is niet KVK. Het is niet iets met ondernemen, het is niet... Nee, ja. Ik denk Misschien dat heb we je nog... het wel. Misschien heb je het wel. Jij hebt het. Nee, Menno, ik... Jij hebt ik het, weet David. niet. Ja, ik heb het... Kan je nu een antwoord horen? Nee, helaas. Als Ja. we hem zien, Ja. dan Oh, wat een zeggen we afgang. natuurlijk van, ja, dit is het. Wat een afgang. Helaas. Jullie hebben hem niet geraden. Inderdaad, te kort letters misschien. Of te kort tijd. Toch te lang nagedacht over de vragen. Het woord is zakenpartner. Oh ja, nou, die heb ik niet. Oh, ik was me helemaal aan het blind staren op KVK. KVK, Maar je zei nog, dat was hem niet. karnemelk. Ik zag Canarie of zo ook. Maar dat Dat ging ook nog door mijn hoofd. Jij gaat je ook Canarie, ja. Nou, de dat is- quizvragen gingen jullie best wel lekker af. Maar misschien is het Ja, letters maar- raden dan toch niet Ja, helemaal. het is niet ons sterkste punt. Zoveel- We beter gewoon gaan ondernemen, denk ik. Ja, er David. zit zoveel druk op hier. Ik heb nog een hamvraag. Ja, oké. Ben ik Knal hem uitgenodigd op een 10-jarig jubileum? erin. Yes. Stop de tijd. Oh, En wat is het antwoord? het antwoord is? Tuurlijk, jongen. Ja, Tuurlijk. ja. We vullen dat is in, mooi. ja. Master, top. Doen we. Thanks, man. Dit was alweer de allerlaatste aflevering van de KVK Ondernemersquiz. Laat nog even in de comments weten hoeveel antwoorden je goed had. Ik wil mijn ondernemers hartstikke bedanken om mee te spelen. En graag tot ziens.